Ik wist niet dat ik na één... Van Jannes hebben wij een Jan georganiseerd in het teken van Christ. En wij hebben Gert van der Vijver, de Zandhovenaar, bereid vonden om hier te komen. Hij zult hier met zijn dochter, zal hij hier een optreden verzorgen rondom het thema Christ. En zijn dochter kan fantastisch jongen, dus zij zal zorgen voor de muzikale begeleiding. En Gert die zal tekeningen maatje rondom het Christverhaal. Ja, hartstikke mooi. En voor de meanskip hier is het hartstikke mooi. En ja, het brengt de meesten bij elkaar. In deze tijd is dat gewoon wel heel fijn. We kwamen die in de krant lezen, dus we vinden wel heel benieuwd. Ja, de Zandhovenaar natuurlijk heel vaak wel op televisie zien, maar het is wel mooi dat het nou zo tegen bij huis is als het nou hier extra zink is. We vinden het belangrijk dat het rondom Christ, dat thema goed verteld en bekend bloedt. En wij vinden het leuk om mensen dit onbieden te kennen. We hebben dit pand. Het is een hele mooie locatie die we daarvoor hebben. Die tek mensen toch wel lukt om op zo'n evenement aan te komen. En dat is de reden dat wij dat doen.